Katwijk is van het begin al de betere ploeg. Het is inrichtingsverkeer naar het doel van Jacob de Vries. Dit is al net 30 tellen. Het doelpunt? Nee, krijgt net. Het aluminium. De inzet wie van die behendige rechter onvoller van Katwijk, Donny van Ooyen. En dan moeten we toch nog een heel uur wachtje ont de openingstreffer. Maar die komt dan in de 22e minuut. Het doelpunt van Martin van Ewijk. Het is dik en dik verzinnen. Krek van het skoft komt ook de 2-0 van de thuisploeg. Van Ewijk naar Jongenelen, die zocht Donny van Ooyen vrijstien. En van Ooyen passeert de Vries voor de tweede keer. Harkemasse Boys stelt bot teloor. Creëert in de eerste 44 minuten geen enkele fatsoenlijke koers. En dan komt Katwijk weer. Perfecte vastzet en de 3-0. Het eindstation op een nij van Ooyen. Harkemasse Boys moet dan oppassen dat het net een uitstraffing wordt. Daar lijkt het wel op, want 3 minuten later, dit is de 4-0. Prachtige onval via de rechterkant. Jongenelen maakt het de 4-0. Dan doet Harkemasse Boys wat weer waarom. De vrije trap is van Jeni. Dit is Koos Werkman. En hij maakt het de stoon iets wat draaglijker. Het wordt zelfs 4-2, een kwartier van de eind. Door een doelpunt van Jordi van Wiek. Harkemasse Boys zet dan om met een slotoffensief. Dit de vrije trap van Oebelos Kokker. Maar de 4-3 komt net op het scorebord. Sterker nog, invaller Bob Koning bepaalt uiteindelijk de eindstand op 4-2. Het budget het 12e verlies van de boys dit seizoen.